tijd indraaien van de laatste bocht. Is het toch al de Discovery Swish? Onder druk nu van Dylan F. Boko. Deze twee combinaties naast elkaar. Nek aan nek komen de paarden dan richting laatste rechte lijn. En bij het indraaien van die laatste rechte lijn is het nog altijd Discovery Swish aan de binnenzijde. Aan de buitenzijde is het Dylan F. Boko. Uitgeschakeld nummer 5, galop nummer 5. Aan de buitenzijde. Chubby Bobber helemaal aan de buitenzijde. Zit ook Dreamov Renka. Spannende eindstrijd. Discovery Swish aan de binnenzijde. Aan de buitenzijde Dreamov Renka. Discovery Swish, Dreamov Renka. Daartussendoor Dylan F. Boko en Chubby Bobber. Eerste ronde van de winnaars, Discovery's Wish en Fred Handelaar. En daarmee wint Fred Handelaar samen met Discovery's Wish de PD-prijs. Vertel ik u dat Discovery's Wish dus afgelopen week al won in Duitsland. En het is een inmiddels zesjarige donkerbruine ruin van Incredible Hulk uit Butterfly As. Gefokt door de familie Kloosterman, nog altijd hun eigendom. Getraind door Bas Krebas, die zag hoe Fred Handelaar ook dit paard weer keurig naar huis reed. Dan is dus de PD-prijs gewonnen door Fred. Fred Handelaar, je had denk ik een heel makkelijk koersje met deze Discovery Bridge, want je zette het tempo volledig stil toen je leiding had. Ja, het was ook eigenlijk helemaal niet het plan om de kop te pakken. We hadden gedacht dat Dreamov Renka naar de kop zou gaan en ik op zijn rug. Maar zoals zo vaak in de koers gaat het anders dan dat je van tevoren denkt dat gaat gebeuren. Dus ja, maar wat improviseren en maar tempo een beetje eruit halen en op zijn speed de laatste rechte lijn rekenen. En dat deed hij keurig. Maar op een gegeven moment kwam er wel tempo. Dat was zelfs door stalgenoot Dylan F. Boko. Ja, maar dat zijn ook verschillende eigenaren en belangen. Dus er wordt gewoon gereden of het een ander is. Kijk, dat hoort ook zo. Ga lekker voorrijden met Discovery's Wish. Mooie zegen. Ook mooi natuurlijk voor de familie Kloosterman. Winnen 2 keer deze week. Afgelopen woensdag al in Duitsland en vandaag hier in Groningen. Dat is dubbel PD, zullen we maar zeggen. Groot applaus, Fred Handelaar en natuurlijk Discovery's Wish. Meter. Start gevallen. Paarden zijn gestart voor de amateurkoers. 6 combinaties in totaal. En het is na de start Discovery Swish die de kop pakt. Discovery Swish, recent winnaar in Duitsland, heeft een lengtevoorsprong met Fred Handelaar. Op de tweede plaats Chubby Bobber. Derde positie is voor Tornado Exclusive. Vierde aan de binnenzijde Dreamov Renka. Daarachter op de vijfde plaats Dylan F. Boko. En laatste van het sextet is Annemiek Beekman met Sirene Promise. Maar die komt nu oprijden in het tweede spoor bij het indraaien van de bocht. Op weg naar de overzijde van de baan, Discovery Swish bepaalt het tempo. Chubby Bobber tweede. In het tweede spoor komt nu op Tornado Exclusive. Derde is die, nu aan de buitenzijde. Vierde aan de binnenzijde, Dreamov Renka. Op de vijfde plaats is het dan een klein mispasje van Dylan F. Boko verlegd in zijn looppad. En aan de buitenzijde zien we dan Sirene Promise. En zo zijn we half vanwege de rechte lijn aan de overzijde waar Discovery Swish nog altijd leidt. Discovery Swish heeft een lengtevoorsprong op de tweede plaats Chubby Bobber. Derde aan de binnenzijde is Dreamov Renka. Vierde aan de buitenzijde Tornado Exclusive. Daarachter volgt aan de binnenkant Dylan F. Boko. En schuin daarnaast aan de buitenzijde Sirene Promise. Een compact veldje gaat nu de verre bocht in op weg naar de rechte lijn voor de tribune. Met nog altijd Discovery Swish die de koers maakt voor Chubby Bobber op de tweede plaats. Tornado Exclusive in de dead seat aan de buitenzijde en aan de binnenzijde volgt daarachter Dreamov Renka met Sirene Promise en Dylan F. Boko ter completering van het sextet als we de rechte lijn voor de tribune inkomen. Straks bij het passeren van de finishpaal nog een volle ronde te gaan. En Discovery Swish met de gouden helm van Fred Handelaar voert het veldje nog altijd aan. Met op de tweede plaats daarachter Samantha Stalker met Chubby Bobber. Derde aan de buitenzijde is Gabi Hendricks uit België met Tornado Exclusive. Daarachter volgt Johnny Maurits met aan de binnenzijde opererend Dreamov Renka. Verder weg in het veld zien we dan Johnny Hunneman met Dylan
Jeff Boko. En die heeft naast zich Sirene Promis met Annemiek Beekman. En zo zijn de paarden dan in de voorlaatste bocht met nog altijd Discovery's Wish die het tempo bepaalt. Discovery's Wish met een lengtevoorsprong. Op de tweede plaats Chubby Bobber. Dat is eigenlijk vanaf de start al zo het geval. Aan de buitenzijde Tornado Exclusive. Daarachter aan de binnenzijde Dream of Renka. Sirene Promis maakt een half plaatje goed. En op de laatste plaats Dylan F. Boko. We zijn aan de overzijde van de baan. Waar Discovery's Wish eigenlijk van start af aan iedere meter van de koers heeft gemaakt. Lengtevoorsprong Chubby Bobber. Maar daar komt aan de buitenzijde als een raket naar voren Dylan F. Boko. Dylan F. Boko komt in het derde spoor naar voren en gaat naar een gedeelde tweede plaats. Als de laatste bocht eraan komt, Chubby Bobber ligt aan de binnenzijde. Tornado Exclusive moet een gaatje laten vallen. Die ligt nu vierde. Daarachter volgt dan Dream of Renka. En laatste is Sirene Promis bij het indraaien van de laatste bocht. Is het nog altijd Discovery Swish? Onder druk nu van Dylan F. Boko. Deze twee combinaties naast elkaar. Nek aan nek komen de paarden dan richting laatste rechte lijn. En bij het indraaien van die laatste rechte lijn is het nog altijd Discovery Swish aan de binnenzijde. Aan de buitenzijde is het Dylan F. Boko. Uitgeschakeld nummer 5, galop nummer 5. Aan de buitenzijde. Chubby Bobber helemaal aan de buitenzijde. Is het ook Dream of Renka. Spannende eindstrijd. Discovery Swish aan de binnenzijde. Aan de buitenzijde Dream of Renka. Discovery Swish. Dream of Renka. Daartussendoor Dylan F. Boko en Chubby Bobber.